Vandaag staat het Orientalisme centraal. Dat is het beeld dat het Westen creëert van het Midden-Oosten. Daarover ga ik praten met iemand die daar alles van weet. Maar eerst ga ik naar de film. In deze serie reist de Iraaks-Nederlandse Laila Al-Zwaini door de Oosterse collectie van de Universitaire Bibliotheek Leiden. Ze zwerft door de stad op zoek naar de overblijfselen uit het Midden-Oosten en achterhaalt waarom al dat moois juist te vinden is in het Leiden van nu. Hey Mirjam, hi. Hey. Hoe is het? Ja, goed. Ik heb de kaartjes. Ga je mee? Net als vroeger. Kijk. Leuk. Goh, Lawrence of Arabia. Ik moet zeggen dat ik die film een paar keer heb gezien. Als eerste toen ik student was. En ik vond het wel fascinerend. Eigenlijk heeft het me heel erg aangesproken. Maar ja, er zitten ook elementen in die eigenlijk niet kunnen tegenwoordig, toch? Ja, het is natuurlijk een hele orientalistische film eigenlijk. Waarin op een vrij stereotype manier de Arabische wereld wordt neergezet. De Palestijns-Amerikaanse literatuurwetenschapper en voorvechter van de Palestijnse zaak, Edward Said, publiceerde in 1978 zijn baanbrekende boek Orientalism. Hij schetst daarin het Orientalisme als een invloedrijke Europese creatie, waarin de beeldvorming van het andere van de Oosterse cultuur ten dienste stond van de koloniale machthebbers. Saids boek wordt nog altijd veel gelezen, maar vooral de laatste jaren staat zijn gedachtegoed ook ter discussie. Tijdens onze studie moesten we dat boek lezen en dat heeft echt mijn ogen geopend als wetenschapper. Hoe je dan ook als wetenschapper het Midden-Oosten onderzoekt. Ja, dat is natuurlijk een van de eerste boeken die we moesten lezen. Het gaat echt over de beeldvorming over het Midden-Oosten in de westerse cultuur. En hoe het Westen eigenlijk een eigen identiteit projecteert op het Midden-Oosten. Dus het heeft niet zo heel veel met wat het Midden-Oosten is te maken. Het zijn beelden die uitvergroot worden. Het orientalistische beeld van het Midden-Oosten, zoals dat werd bekritiseerd door Edward Said, is terug te vinden in talloze boeken, prenten en foto's in de Universitaire Bibliotheek Leiden. Op de leeszaal van de bijzondere collecties heeft Mirjam een greep uit de Oosterse collecties klaargelegd. Dus hier ligt allemaal de verbeelding van het Westen over het Midden-Oosten. Ja, en dit verhaal begint eigenlijk in de 19e eeuw. En je ziet dat steeds dezelfde beelden herhaald worden. Overal waar je hier kijkt, zie je een soort sprookjesachtige sfeer. Met gesluierde vrouwen, soms half ontbloot, soms juist niet. Mannen met tulbanden. Ruiters zie je ook heel veel hier terugkomen. En je ziet in de loop van de tijd verandert steeds de stijl waarmee het geschilderd, getekend wordt. Maar de beelden zelf blijven eigenlijk toch vaak hetzelfde. Ook hier op de kaartjes, het wordt getekend en geschilderd, maar je ziet het ook in fotografie. Het wordt op kaartjes verspreid. Reizigers die vanuit Nederlands-Indië naar Nederland komen, die nemen die kaartjes mee, stoppen onderweg in Egypte. En die beelden zijn eigenlijk, het zijn geen echte mensen, het zijn allemaal typen. Dus je hebt het type van de Arabische krijger, een man met een wapen die op wacht staat. Je hebt het type van de spannende vrouw. Maar het zijn geen mensen met namen en een eigen verhaal. En zelfs tot in de 20e eeuw, bijvoorbeeld Lawrence of Arabia, worden diezelfde beelden steeds herhaald. Het allerbekendste Midden-Oosterse verhaal is 1001 Nacht. En dat is hier in de bibliotheek in allerlei varianten aanwezig. En vanaf de 18e eeuw werd dat ontzettend populair in Europa. Maar het zijn eigenlijk al oudere Arabische verhalen. Zoals zie je bijvoorbeeld in dit handschrift, dat al uit de 16e eeuw is. Dat heeft ook soortgelijke verhalen. En het sprak enorm tot de verbeeldingen. Het werd op allerlei verschillende manieren vertaald. Er waren verschillende uitgaves van. En kunstenaars maakten illustraties daarbij naar hun eigen fantasie over hoe die Arabische wereld eruit zag. Hier zie je een maskerade, een verklede optocht uit 1875.
door studenten van het studentenkoor in Leiden. Leiden? En ze vierden de 300-jarig bestaan van de hogeschool, nu de universiteit in Leiden. En ze gingen verkleed als docenten van vroeger, dus docenten uit het verleden. En onder die docenten die ze uitbeelden waren dus ook 3 docenten uit het Midden-Oosten. Uit Jeruzalem, uit Isfahan, uit Marokko. Echte docenten van vroeger. En ja, zij speelden hen na eigenlijk tijdens die optocht. En dat zien we hier en dat is echt heel anders. Het is Orientalisme in Leiden. De grote belangstelling voor het Midden-Oosten in de 19e eeuw versterkte ook de belangstelling van de Leidse Universiteit voor Oosterse handschriften. De Leuvense hoogleraar Arabisch, Amr Riyad, vertelt een bijzonder verhaal dat schuilgaat achter de verwerving van een aantal bijzondere manuscripten. Wat wij hier zien is een prachtig manuscript over Arabische poëzie. Maar hoe is dit manuscript in Leiden terechtgekomen? Dat is een heel interessant verhaal. Vertel. Dat is dankzij deze man, Amin al-Halawani al-Madani. Zijn naam zegt dat hij uit Medina, de heilige stad van de islam. Hij is oorspronkelijk uit de Arabië. Hij is antiquaar die overal in de islamitische wereld had gereisd, van Indonesië tot Egypte. Om zijn schulden te kunnen betalen is hij naar Amsterdam in 1883 helemaal gereisd. Waarom naar Amsterdam dan? Dat is hier bij die wereldtentoonstelling die in Amsterdam in die tijd georganiseerd was. Die wereldtentoonstelling was een evenement dat georganiseerd is in een westerse of een Europese hoofdstad om die koloniale glorie te laten zien. Dat is één ding. Dus het is gewoon het orientalistisch beeld over het Orient. Het Orient hier van Japan tot de islamitische wereld. Ja, dat is heel groot. Want de mensen kenden dat niet. Dus op deze tentoonstelling konden ze zien wat zij dachten dat de Orient was? Ja, dat is één ding. En er zijn heel veel mensen die niet naar de kolonie konden reizen. Ja. Dus daarom, wij brengen de kolonie naar hen toe. En wat zagen ze dan? Behalve die zagen paviljoens, verschillende paviljoens met allerlei beelden en maquetten over het Orient. En ook inclusief ook een menselijke dierentuin, menselijke zoo. Een menselijke zoo? Ja, dus de mensen ze werden gebracht vanuit de kolonie in hun hutjes en de houtjes, kleding. En ze werden gewoon even in een soort inheemse sfeer tentoongesteld aan de mensen. Een soort attractie met kermis, maar echt wel... Ja, onder andere om gewoon te weten hoe die inheemse bevolking in de kolonies ook leefde. Dus dat was ook iets in teken van, ja goed, dat is de koloniale... dan konden mensen kijken eigenlijk. Ja, dus Amin al-Madani kwam hier. Hij was als individu geen vertegenwoordiger van een land en hij zat hier zo met zijn boeken te verkopen. Hij kreeg geen belangstelling van de mensen. Stel je voor dat je daar loopt en je ziet die manuscripten. Ja, goed, maar het zegt helemaal niks. Ze konden het niet lezen. Na de zomer is de 6e Orientalistisch Congres georganiseerd in Leiden. Wat is dat voor een congres? Dat is een wetenschappelijke bijeenkomst waarbij Orientalisten van alle delen van de wereld ook kwamen om hun eigen nieuw onderzoek te presenteren aan elkaar. Oh ja. En zodoende is hij geïntroduceerd aan die Nederlandse Orientalist De Goeie en zijn discipel Snooker Groenje. Oh ja, die en toen is hij als lid van het congres uitgenodigd. Hier lees je in drukken van een Arabisch congreslid. Dat is een vertaling van een serie van artikelen die Amin al-Madani geschreven had aan een Caireense krant in die tijd. En hij heeft hier een deel daarvan vertaald. En zodoende kwamen wij van de wereldtentoonstelling naar het Orientalistisch Congres in Leiden. En dan komen wij hier naar die collectie van manuscripten van meer dan 660 manuscripten die verkocht zijn geweest voor ongeveer 14.250 gulden. En hoeveel zou dat zijn vandaag de dag? 2 ton. En ik denk bij deze is Amin al-Madani in Leiden van al zijn schulden verlost, denk ik. En wij hebben deze prachtige collectie. Ja. Met dit stuk gelezen boek van Edward Said is mijn reis door de Oosterse collecties bijna voorbij. In de volgende en laatste aflevering gaan we kijken hoe de moderne collectie over het Midden-Oosten wordt verzameld.